Goedemorgen allemaal, van harte welkom hier op de Fokdag van het Frieske Greithinder. De Fokdag die verzet is van vrijdag en zaterdag nu naar de maandag 29 juni. De temperatuur lijkt een stuk beter dan dat die vrijdag en zaterdag was, dus we gaan los met deze Fokdag. In baan 1 hier bij de livestream 9 opnamerubrieken vandaag, dus een hele lange dag. Met mij in baan 1 staan Esther Reen en Gortien Sipsma. In baan 2 achter ons hebben we de stamboekmerries, de Enters, de Twenters, de Stermerries en de Kroonmerries. En daar staan Wieneke, Waaier, Ellen van Gastel en Antje Holtrop. Ik moest even nadenken. Aansluitend aan baan 1 krijgen we de kampioenskeuringen van deze Fokdag. En vanmiddag om 5 uur begint de veulenkeuring. Dus we gaan nu starten met de eerste rubrieken. Alle eigenaren en fokkers heel veel succes gewenst vandaag. We gaan er een mooie dag van maken en veel succes.
De uitslag van nummer 44, een vierjarige veulenboekmerrie die in totaliteit in bouw iets lang geleinder mag zijn, wel voldoende evenredig gebouwd is. Ook een goede rasuitstraling heeft met een edelhoofd, voldoende behang. Is correct in de schouderligging, is voldoende in de bovenlijn, ook iets kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met goede hoeken, ook een correcte hoek in het achterbeen. In stap zien we een stap die iets meer tak mag hebben, ook iets meer ruimte mag laten zien. De draf is met een iets te hoog ritme, waarin ook iets de ruimte mist en waarin we het lichaamsgebruik toch missen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van nummer 47, een vierjarige grootramige merrie met veel opzet, ook veel lengte in het voorbeen. Is hoogbenig gebouwd met een lange hals die voldoende verticaal staat, is correct in de bovenlijn. Het beenwerk is lang gekoot met royale hoeven. Zou beslist in het achterbeen en de sprong meer kwaliteit mogen hebben. In beweging zien we een paard dat in stap erg kort is. Daarin zo nu en dan ook de takt mist. Is Frans in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een paard wat erg op de voorhand blijft lopen. Heel weinig lichaamsgebruik laat zien. Daarin ook meer kracht en draging moet tonen. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek zonder premie. De uitslag van de rubriek 5a, 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor opname. We hebben 4 paarden gekeurd. Nummer 44 en 47 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. En deze paarden zijn terug voor primering. Op de tweede plek staat nummer 43, een 9-jarige veulenboekmerrie. Die voldoende jeugduitstraling heeft, ook voldoende rasuitstraling, voldoende verticaal in de hals. Iets stijl in de schouder, is voldoende in de bovenlijn, is erg kort en hellend in het kruis. Merrie beschikt over heel veel kwaliteit in het beenwerk, is in het voorbeen iets onderstandig. Beschikt over hele royale hoeven. De stap is ruim en taktmatig, waarbij het voorbeen voldoende ruim wordt weggezet. Iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een draf die een erg hoog ritme heeft. Ook meer ruimte mag maken in de pas. Waarbij het lichaamsgebruik ook iets ontbreekt. Deze merrie gaan we vandaag opnemen in het stamboek met een 3e premie. Op kop nummer 46, een 4-jarige merrie met een voldoende rasuitstraling. Een edelhoofd, is iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Heeft een verticale hals die iets meer lengte mag hebben. Merrie is in totaliteit nog iets neerwaarts gebouwd, maar beschikt over een correcte schouderligging. Ook correct in de bovenlijn, met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is fijn en ook van voldoende kwaliteit. Iets weekgekoot in het voorbeen. In de stap zien we een hele takmatige stap die veel ruimte maakt, waarbij ook het voorbeen ruim wordt weggezet. In draf zien we een draf die iets op de voorhand blijft, maar waarbij het achterbeen goed gebogen wordt, ook correct onder de massa geplaatst wordt, ook voldoende kracht uitstraalt. Mede vanwege de ruime en correcte stap wordt deze merrie vandaag ster met een 2e premie.
De uitslag van nummer 48, een 4-jarige Mary die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Wel voldoende edel in het hoofd, iets lang. Een gelichte hoofdhalsafsluiting. Mary die in totaliteit voldoende lengte in het voorbeen heeft een veel lengte in de hals, iets stijl in de schouder. Zou in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn, wel met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is hard en lang gekoot. Ook Mary heeft een erg recht achterbeen. In stap zien we een Mary die toch wisselend is qua tact ook in de stap. Erg gehaast is in de stap. Daarbij weinig lichaamsgebruik laat zien. In de draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld. De draf mist toch kracht. Zou ook iets meer regelmaat en ook meer dragend vermogen mogen laten zien. Mary wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. De uitslag van nummer 49, een 4-jarige Mary met voldoende rasuitstraling, die in de totale bouw nog neerwaarts gebouwd is. Met voldoende lengte in de hals, de hals zou iets verticaler mogen zijn. Correcte schouderligging is erg strak in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, ook voldoende buiging in het achterbeen heeft. Iets meer tot dragen mag komen. In de stap daarentegen zien we een stap die toch de regelmaat mist, ook erg kort en gehaast is. Deze Mary nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie.
De uitslag van de rubriek 5b, 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor opname. 4 paarden in deze rubriek gekeurd. Nummer 48 en nummer 49 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. En deze 2 merries zijn terug voor primering. Dan beginnen we met nummer 50. Een 4-jarige voldoende jeugdige merrie die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Voldoende edel in het hoofd. Heeft een erg horizontale hals met wel voldoende lengte. Iets steil in de schouder. Merrie met voldoende lengte in het voorbeen. Ook een correcte bovenlijn en voldoende lang kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is voldoende ruim en actief, is iets toontredend in de afloop van het voorbeen. In de draf zien we een merrie die iets meer oprichting mag laten zien. En ook iets meer tot dragen mag komen. Wel voldoende buiging in het achterbeen heeft. Ook voldoende souplesse in de draf laat zien. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek met een 3e premie. Op kop in deze rubriek nummer 51. Ook een 4-jarige merrie met heel veel rasuitstraling. Een edelhoofd, verticale hals. Voldoende in het behang. Een merrie met ook een sierlijke belijning. Is correct in de schouderligging. Ook voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk zou iets droger mogen zijn, maar wel met royale hoeven. Merrie is in stap erg kort, laat daarbij wel voldoende tact zien. In de draf zien we een draf die voldoende ruim is, maar toch iets meer kracht en iets meer draging mag laten zien. We gaan deze merrie vanwege zijn goede rasuitstraling en correcte bouw voorlopig ster verklaren. Dat houdt in dat hij nu een 3e premie krijgt en bij een voldoende test ster kan worden.
heffing.
tweede premie. Dan nummer 89. Een langetermijn intellectueel jeugduitstraal. Goed in het hartstikke staat. Heeft een voldoende hoofd. En de hals is goed verticaal gesteld, wel fractie diep uit de borst. Correct gelegen schouder, de bovenlijn heeft voldoende aansluiting. Kruis op goede lengte en ligging. De achterbeen is een fractie samenbeen, de been heeft goede kwaliteit. De stap en de draf heeft goede regelmaat. Zou toch mooi nog wat ruimte mogen maken. En de draf komt dit enter ook een goede takt en regelmaat. En voldoende verrichting. En te krijgen vandaag, mede door zijn mooie type, een eerste premie. Dan nummer 90. Een enter met een goede rasuitstraling. Het hoofd is een fractie blank. Een goede verticale hals. De schouder heeft een goede lengte en ligging. De bovenlijn is goed aangesloten. Kruisfractie hellend. Wel voldoende qua lengte. De beenwerk is correct gesteld en droog. De stap heeft voldoende takt en regelmaat. Er zou daarin wat ruimer mogen, wel actief. De draf heeft goede takt en regelmaat. En een hele mooie voorbeentechniek krijgt vandaag een eerste premie. Dan de uitslag van de eerste rubriek driejarige merries. 4 merries gekeurd, alle 4 de merries terug voor primering. Op de 4e plek nummer 58. Voldoende evenredig gebouwde merrie, ook met een voldoende rasuitstraling. Verticaal in de hals met voldoende lengte. Is correct in de bovenlijn. Merrie heeft wel een erg hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets hoog-gesteld in het voorbeen. Zou ook iets royaler in de hoeven mogen zijn. In de stap zien we een voldoende taktmatige stap die iets meer ruimte mag maken in de pas. Ook iets actiever mag doorstappen daarin nog. In draf zien we merrie die iets meer oprichting mag laten zien. Voldoende in het lichaamsgebruik is, maar iets meer tot dragen mag komen. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie. Dan op de 3e plek nummer 59, een langgelijnde hoogbenige merrie die in de totale bouw nog iets neerwaarts is. Wel met voldoende lengte in het voorbeen. Correct is in het front, ook een correcte schouderligging heeft. Merrie zou in de bovenlijn beslist iets aangesloten mogen zijn, met name op het lendengedeelte. Ook iets meer lengte in het kruis mag hebben. Het beenwerk is fijn en hard, ook lang gekoot. In de stap zien we een ruime en actieve stap die correct is in de afloop van het voorbeen. In de draf zien we merrie die nog iets opwaartser mag lopen, ook iets meer tot dragen mag komen. Wel voldoende in het achterbeengebruik is, maar zou ook iets meer verbinding in de bovenlijn mogen maken in de draf. Ook voor deze merrie een stamboek 3e premie. Dan op de 2e plek nummer 56, een merrie die voldoende jeugdig is, ook lang gelijnd. Een goede rasuitstraling heeft met een edelhoofd, een lichte hoofdhalsaansluiting, heel veel lengte in de hals. Is correct in de schouderligging, zou in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn. Op het ruggedeelte ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Wel een merrie met voldoende voorbeenlengte, ook voldoende kwaliteit in het beenwerk, lang gekoot. In de stap zien we een ruime
stap die voldoende actief is, ook correct is in het voorbeen. In draf zien we een merrie die ruim draaft met voldoende buiging in het achterbeen. Daarin ook al iets kan schakelen. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Op kop geplaatst in deze rubriek nummer 60. Een hele jeugdige merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Wel iets edeler in het hoofd mag zijn. Een lichte hoofdhalsaansluiting heeft. Voldoende lengte in de hals. Een merrie die in totale bouw ook voldoende voorbeenlengte heeft. Is correct in de bovenlijn. Iets hellend in het kruis met voldoende lengte. Het beenwerk is hard en droog. In de stap zien we een ruime stap met activiteit, dus ook correct in het voorbeen. In draf zien we een merrie die makkelijk draaft, die opwaarts draaft met een heel goed achterbeengebruik. Ook souplesse en balans daarin laten zien. Ook voor deze merrie een ster tweede premie. Voor een eerste premie zou die toch iets rijker in de rasuitstraling mogen zijn. Gefeliciteerd met het resultaat.
De uitslag van de tweede groep driejarigen. 4 merries gekeurd, alle 4 terug voor primering. De vierde plek nummer 67. Een merrie die iets jeugdiger in de opdruk mag zijn. Ook iets opwaartser gebouwd mag zijn. Wel met een goede rasuitstraling, edelhoofd, voldoende verticaal in het hoofd. Een correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven, ook voldoende lang gekoot. In de stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar iets kort blijft. Ook iets meer buiging in de sprong mag laten zien. In draf zien we merrie die iets meer oprichting mag laten zien. Wel voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar nog iets meer door het lijf mag draven. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Als derde in deze groep nummer 66 een voldoende jeugdige merrie die nog iets neerwaarts gebouwd is. Ook iets lang gelijnder in de totale bouw mag zijn. Wel met veel rasuitstraling, een edelhoofd, lichte hoofd-halsaansluiting, voldoende lengte in de hals. Ook een lange schouder met een voldoende bovenlijn. Merrie is erg hellend in het kruis. Beschikt over fijn en droog beenwerk. Is iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap zien we toch een stap die iets overtuigender mag zijn. Die op dit moment voldoende takmatig is, maar iets actiever doorgestapt mag worden. In de draf zien we merrie die voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar daarin nog iets de kracht mist. Ook iets een hoger tempo nodig heeft. Iets meer balans daarin mag tonen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan op de tweede plek nummer 68, een voldoende jeugdige merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Met ook lengte in het voorbeen, een correcte rasuitstraling heeft met veel lengte in de hals. Een correcte schouderligging, voldoende in de bovenlijn. Merrie is wel iets hellend in het kruis. Beschikt over heel fijn en droog beenwerk. In de stap zien we een stap die toch wel erg kort is. Iets meer buiging mag laten zien. Ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Daarentegen laat de draf een hele goede draf zien met heel veel zweefmomenten. Een opwaartse draf met heel veel buiging in het achterbeen. Kan daarin ook schakelen. En mede vanwege deze goede draf wordt de merrie ster met een tweede premie. Een hele royale langgelijnde merrie met heel veel front. Een merrie die horizontaal gebouwd is met veel lengte in het voorbeen. Een hele correcte schouderligging is ook correct in de bovenlijn met toch een iets hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. We zien een merrie die ruim en takmatig stapt, ook met het goede lichaamsgebruik. In de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt. Ook een goede buiging in het achterbeen laat zien. Vanwege de hele goede rasuitstraling en de correcte bouw wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek. Een ster met een eerste premie. Gefeliciteerd allemaal.
De uitslag van nummer 74, een merrie met heel veel rasuitstraling, edelhoofd, voldoende verticaal in de hals. Die hals mag wel iets langer zijn, een merrie die horizontaal gebouwd is. Iets stijl in de schouder, heeft een correcte bovenlijn, is wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is heel fijn, van voldoende kwaliteit, is wel erg sabelbenen gesteld in het achterbeen. In de stap zien we een ruime pas, maar moet daarin iets meer buiging in het spronggewricht laten zien. Is in de bewegingsafloop wel correct voor, maar erg nauw. In de draf zien we een draf die erg gehaast is. Die meer tot dragen moet komen en ook meer regelmaat mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Krijgt u voor mij de uitslag van de 7 jaar en oudere stemmerries. Opstellen mag nummer 33. Wij hebben de IBOP-cijfers meegenomen en daarmee krijgt u een aanwijzing voor CK. Tal 132, een grootramen, langlijnmerrie, met een goede rasuitstraling, een voldoende aansprekend hoofd, een verticale hals met goede bespiering, een schouder heeft een goede lengte en ligging, bovenlijn heeft voldoende aansluiting, het kruis heeft een goede ligging met voldoende lengte, beenwerk zal een fractie hard mogen zijn, de stap heeft tijd en regelmaat en zal een fractie lang mogen zijn. In de draf overtuigt deze merrie heel erg met veel ruimte, goede buiging in het gewrichten, met heel veel schakelend vermogen en krijgt ook een aanwijzing voor de CK.
Dan in baan 1 de uitslag van rubriek 6C, de derde groep 3-jarige merries. 5 merries gekeurd, 4 terug voor primering. Nummer 74 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan beginnen we hier op de 5e plek met nummer 69. Een grootramige merrie die iets in de totale opdruk iets lichter mag zijn, wel iets zwaar in het front heeft. Hele royale schouder, correct is in de bovenlijn met een voldoende lang kruis. Merrie die iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is erg kort gekoot in het beenwerk. De stap is iets kort en gehaast, mist daarbij de buiging in de sprong. Zou ook het voorbeen wat ruimer daarin weg kunnen zetten. In de draf zien we Merrie die erg op de voorhand blijft lopen. Ook iets meer activiteit vanuit het achterbeen mag laten zien. Ook iets meer lichaamsgebruik daarin mag laten zien. Maar wel met voldoende ruimte draaft. Deze Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 75. Merrie die iets jeugdiger kan in de opdruk, die wel voldoende ras heeft. Is horizontaal gebouwd met een correcte schouderligging. Is iets strak op de lendenen en iets hellend en kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we Merrie die erg kort is, ook iets gehaast, iets meer de pas mag afmaken daarin. Ook iets meer de bovenlijn mag loslaten. In draf draaft deze merrie voldoende opwaarts met voldoende achterbeengebruik. Zou daarin nog iets meer souplesse mogen laten zien. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 71, een merrie met een voldoende rasuitstraling, die voor het mooie nog iets opwaartser gebouwd mag zijn. Wel een merrie die voldoende lang gelijnd is, zou iets meer lengte in de hals mogen hebben. Een correcte schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn met veel lengte in het kruis. Ook een kruis met een goede ligging. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap stapt ze voldoende ruim met voldoende kracht. Is iets toontredend in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf zou deze merrie iets opwaartser mogen lopen. Ook iets meer lichaamsgebruik en souplesse mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 72, een voldoende jeugdige merrie met heel veel rasuitstraling, veel behang en edelhoofd. Verticaal in de hals. Merrie die in voorbeenlengte iets kort is. Is iets gezonken in de bovenlijn, met name het lendengedeelte mag iets sterker aangesloten zijn. Merrie beschikt over een hoog en hellend kruis. Zou in het beenwerk ook iets correcter mogen zijn. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, iets kracht mist en ook iets toontredend is in het voorbeen. In de draf waardeert deze merrie zich weer op, heeft een ruime draf met veel souplesse, kan daarin ook iets schakelen, blijft nog wel iets op de voorhand lopen. Ook een stamboekopname met een 3e premie, met name op de bouw en de beperktheid in de stap. Nummer 70, een hele jeugdige, langgelijnde, hoogbenige merrie met veel rasuitstraling. Een lichte hoofd-halsaansluiting, heel veel lengte in de hals. Ook een goede schouderligging met een voldoende bovenlijn, waarbij nog wel iets bespiering mist. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen.
We zien een Mary die ruim en actief stapt, ook daarbij de bovenlijn loslaat. In draf zien we een opwaartse draf met veel techniek. Mary kan ook schakelen daarin. Mary kreeg mede vanwege de goede rasuitstraling en de goede stap een ster eerste premie. Gefeliciteerd.
De uitslag van nummer 96, een voldoende jeugdige, voldoende langgeleide merrie met veel lengte in het voorbeen. Een merrie die duidelijk een rijkere rasuitstraling mag hebben, ook edeler in het hoofd mag zijn. Wel een lange hals heeft, maar een erg horizontale hals. Wel met een hele lichte hoofdhalsaansluiting. Stijl in de schouder, beschikt over een hele sterke bovenlijn. En een erg hellend kruis. Het beenwerk is fijn en van voldoende kwaliteit met royale hoeven. In stap zien we een merrie die wel ruimte maakt, maar daarin de kracht en de buiging in het achterbeen mist. Dit zien we in draf ook terugkomen. Merrie blijft erg neerwaarts lopen met heel weinig buiging in het achterbeen. Ook heel weinig kracht vanuit het achterbeen. Mist daarin soms ook de regelmaat. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie.
Hierbij de uitslag van nummer 100. Mary die voldoende jeugduitstraling heeft in totaliteit iets gerekt is in de bouw. Mary die duidelijk edeler in de rasuitstraling mag zijn, heeft een onedel hoofd. Voldoende lengte in de hals, mist ook de nek. In totaliteit is de Mary nog iets neerwaarts gebouwd. Mary beschikt over een correcte schouderligging. Zou in de bovenlijn toch iets meer aansluiting mogen hebben, met name op het lendengedeelte. Het kruis is erg hoog en hellend. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben. Is erg sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap zien we wel een stap die een ruime pas maakt, maar daarin de kracht iets mist. Is ook nauw in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een Mary die erg neerwaarts blijft in draf en daarin ook de kracht en de regelmaat mist. Deze Mary wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Met de kampioenskeuring in de tent staan. Ja. Je krijgt genoeg water, dus lekker blijven eten. Ja, dat moet je zeker. Ja. Nee, het is wel lekker warm, maar af en toe een beetje. Dat is op zich wel lekker, ja. Ja, klopt hoor, ja.
De uitslag van rubriek 6D. 8 merries gekeurd. 6 merries terug voor primering. Nummer 96 en 100 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan beginnen we met nummer 93. Voldoende royale langgelijnde merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Iets de jeugdige uitstraling mist. Een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn met iets sterke lendenen. Voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een merrie die erg kort stapt. Ook soms iets de regelmaat daarin mist. In draf zou deze merrie iets opwaartser mogen lopen. Ook iets meer balans en souplesse mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 99, een hele jeugdige merrie die iets langgelijnder mag zijn. Ook iets rijker in het front mag zijn. Iets stijl in de schouder. Is sterk in de bovenlijn. Nog iets hellend in het kruis. Ook iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit. In stappen zien we een stap die erg kort is, die iets meer buiging in de sprong mag laten zien. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. Een merrie die zich in draf dan wel weer opwaardeert met een opwaartse draf, met een goed achterbeengebruik en ook een goede souplesse. En mede vanwege deze goede draf ook de 3e premie verdient. Nummer 98, een merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Iets meer lengte in het voorbeen zou mogen hebben en daardoor ook iets nog neerwaarts is. Wel met voldoende lengte in de hals, ook voldoende verticaal in de hals. Dus het heeft een correcte bovenlijn. Is voldoende in de kwaliteit van het beenwerk, iets kort gecoat. In de stap zien we een iets korte stap die iets meer kracht en iets meer ruimte mag laten zien. In draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, voldoende krachtig is en ook voldoende lichaamsgebruik laat zien. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 94, een merrie met een luxe rasuitstraling, een edelhoofd, een voldoende verticale hals, ook een correcte schouderligging. Merrie is in totaliteit nog iets neerwaarts gebouwd. Is ook iets hellend in het kruis en sabelbenig in het achterbeen. Het beenwerk mag wel iets meer kwaliteit uitstralen. Dus, de stap is iets kort met weinig buiging in het spronggewricht. Het voorbeen wordt daarbij wel ruim weggezet. Is iets Frans in de bewegingsafloop van het voorbeen. Een merrie die zich in draf wel opwaardeert met een goede techniek. Kan daarin ook schakelen. Deze merrie wordt ook stamboek met een 3e premie. Nummer 95, een hele stoere merrie met heel veel front, veel rasuitstraling. Een verticale hals die wel iets meer lengte kan hebben. Merrie met een hele royale schouder, is iets strak in de bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die voldoende takmatig is, nog iets de kracht mist. In draf laat de merrie een opwaartse draf zien met een goede buiging in het achterbeen.
loopt daarbij ook in balans. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Op kop nummer 97, een langgeleide hoogbenige merrie met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd, lichte hoofdhalsaansluiting. Merrie met heel veel lengte in het voorbeen, een correcte schouderligging, ook een goede bovenlijn. Het kruis is wel iets heller, maar met voldoende lengte. In het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit, wel iets sabelbenig gestelte in het achterbeen. In de stap zien we een stap die wel ruimte maakt, maar die soms toch iets de coördinatie en de regelmaat iets mist. Op de ontspannen momenten is dat goed, dat hebben we ook meegenomen. In de draf met voldoende kracht en voldoende buiging, ook voor deze merrie een ster tweede premie. In deze rubriek blijft afwezig nummer 106.
een verlengkabel ook in deze bak ligt. De uitslag van nummer 3. Een merrie met voldoende rasuitstraling, voldoende in het front. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting, wel met veel behang. Een merrie die in de totale opdruk iets meer jeugduitstraling mag hebben. Voldoende lengte in de schouder, ook voldoende in de bovenlijn. Merrie met hele royale hoeven. In de stap is hij voldoende ruim, maar met voldoende afdruk. De draf blijft iets op de voorhand. Houdt hij het lichaam wat vast, mist daardoor wat souplesse. Zou ook het achterbeen iets meer onder de massa kunnen brengen. We kunnen vandaag deze merrie helaas niet opnemen vanwege de kwaliteit beenwerk.
De uitslag van rubriek 6E, 6 paarden gekeurd. Nummer 103 is helaas Veulenboek gebleven. 5 paarden terug voor primering. Dan beginnen we met nummer 101. Mary die voldoende in het rastype staat, iets lang hoofd, zou iets meer lengte in de nek mogen hebben. In de totale bouw zou ze liever iets lang gelijnder willen zien. Mary beschikt wel over een verticale hals, een goede schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Het beenwerk is fijn en van een goede kwaliteit met royale hoeven. In stappen laat ze voldoende ruimte en activiteit zien, is ook correct in het voorbeen. In de draf zien we een draf die de oprichting iets mist. Wel voldoende buiging in het achterbeen laat zien, maar daarbij ook de kracht nog wat mist. Heeft een erg grote slinger in het voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 104. Een voldoende evenredig gebouwde merrie met voldoende rastype, een edelhoofd. Heeft voldoende verticale hals, maar mist daarin nog iets de lengte. Heeft een correcte bovenlijn met een iets hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. De stap is voldoende actief en voldoende ruim. In draf maakt deze merrie voldoende ruimte, ook voldoende balans, maar zou nog iets meer tot dragen mogen komen. Ook voor deze merrie een stamboek 3e premie. Nummer 105, een hele langgelijnde jeugdige merrie die veel lengte in het voorbeen heeft. Edel in het hoofd, hele lange hals met een lichte hoofdhalsaansluiting. Hals die wel iets horizontaal is. Een correcte bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is iets steil gekoot in het voorbeen, ook iets recht in het achterbeen. In de draf laat ze voldoende ruimte en tact zien. In draf daarentegen mist ze de kracht, blijft ze erg strak in de bovenlijn en zou iets meer tot dragen mogen komen, ook iets meer souplesse mogen laten zien. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 102, een voldoende jeugdige merrie met veel rasuitstraling, een lichte hoofdhalsaanzet met veel lengte in de hals. Merrie met een lange schouder, voldoende correct in de bovenlijn. Merrie beschikt over heel fijn beenwerk, is lang gekoot, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap laat de merrie een ruime, taktmatige stap zien, zou nog iets krachtiger daarin mogen doorstappen. In de draf laat ze voldoende ruimte zien, ook voldoende kracht. Draaft nog iets met een hoge ritme, maar is wel voldoende voor ster 2e premie. En op kop in deze rubriek nummer 107. Een jeugdige, langgelijnde merrie die iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel met een mooi front, ook een goede schouderligging, correct in de bovenlijn en een lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit met royale hoeven, is iets week gekoot in het voorbeen. In de stap zien we een ruime en taktmatige stap. In de draf zien we merrie die opwaarts draaft met veel ruimte. Ook het voorbeen mooi uitlegt, loopt mooi in balans met veel souplesse. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie.
Ja, we hebben gekeken naar een hele mooie groep merries. Eenmaal stamboek, 3 maal een derde premie en een tweede premie ster voor de nummer 102 en een eerste premie voor de nummer 107. Eigenaardig gefeliciteerd. De linten hangen eraan en Arm die zet ze in beweging. Zeven merries in deze rubriek. De een nog mooier dan de ander. 2 rondjes stappen en daarna gaan we ze weer individueel beoordelen. En ik zou zeggen, maak ook uw eigen keuze. En ga dan eens kijken hoe de jury er inderdaad over dacht, of dat wat overeenkomt. Die meebrief is gekregen van deze groep? Eén heb je ook niet? Heel best.
De uitslag van nummer 113, een hele royale merrie met heel veel front, veel rasuitstraling. Wel genoeg lengte in de schouder, maar schouder is iets stijl. In de bovenlijn moet deze merrie echt meer aansluiting hebben op ruggen en lenden. Is ook erg hoog en hellend in het kruis. Beenwerk zou ook meer kwaliteit mogen hebben. Heeft wel hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die op dit moment erg kort is, erg beperkt en ook kwetsbaar is in de takt. In draf zien we merrie die zich dan wel weer opwaardeert met een ruime draf en een goed achterbeengebruik. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek.
De uitslag van de 1 na laatste rubriek. 7 merries gekeurd, 6 komen terug voor primering. We beginnen met nummer 109. Een hoogbenige royaal ontwikkelde merrie die iets edeler in de rasuitstraling mag zijn. Met een iets zware hoofd-halsaansluiting. Wel veel front, ook veel lengte in het voorbeen. Een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die toch erg kort blijft, ook iets gehaast is. Ook in de bewegingsafloop van het voorbeen heel erg nauw is. Een draf maakt deze merrie wel ruimte, blijft daarbij iets op de voorhand lopen. Toont wel de nodige balans. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 114, een voldoende jeugdige merrie met voldoende rasuitstraling die iets neerwaarts nog gebouwd is. Iets meer lengte ook in het voorbeen mag hebben, wel met voldoende verticale hals. Ook verder voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het voorbeen is iets onderstandig, ook iets week gekoot. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. In de stap zien we een stap die erg kort is, die ook de kracht mist. Is iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. Een draf die voldoende souplesse toont, maar die iets meer tot dragen mag komen. Ook voor deze merrie een stamboekopname 3e premie. Met name om de stap. Onder het 12 voldoende jeugdige merrie, ook voldoende lang gelijn, die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Iets lang in het hoofd, wel een merrie met een lichte hoofd-halsaansluiting. Is sterk in de bovenlijn, met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is fijn en droog. Zou iets royalere hoeven mogen hebben. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar die iets gehaast in de pas is. Wel met voldoende lichaamsgebruik. In de draf zien we een draf die met een iets te hoog tempo, ook met een iets te hoog ritme wordt gedraafd. Iets gehaast, zou het voorbeen daarbij ook wat meer mogen uitleggen en iets meer tot dragen mogen komen. Ook voor deze merrie een stamboek 3e premie. Nummer 110, een hele royale hoogbenige merrie die wel iets vroeg rijp aandoet. Een merrie die opwaarts gebouwd is met een hele sterke bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis heeft. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Een hele sterk gebouwde merrie. Een stap die voldoende ruim en voldoende takmatig is. En een draf die voldoende ruim is, maar iets meer souplesse mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie, mede vanwege de rasuitstraling en de correcte en sterke bouw. Dan nummer 111, een merrie met een voldoende rasuitstraling, horizontaal gebouwd, voldoende verticaal in de hals. Zou iets meer lengte in de hals mogen hebben. Met een correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over goede kwaliteit beenwerk met royale hoeven. In stap zien we een actieve stap die veel tact laat zien. Wel iets toontredend is in de bewegingsafloop. In draf zien we een draf met een krachtig achterbeen. Die voldoende ruimte maakt, ook voldoende draging in het achterbeen heeft, waarbij nog iets meer oprichting graag willen zien. Maar van voldoende kwaliteit om vandaag ster te worden met een 2e premie.
En op kop in deze rubriek nummer 108. Een merrie met heel veel rasuitstraling, edelhoofd, heel veel behang. En lange hals, correct in de bovenlijn, iets strak op de lendenen met een voldoende lang kruis. In stap zien we een takmatige, ruime stap, die ook door het lichaam gestapt wordt. In draf zien we een hele krachtige draf met heel veel buiging in het achterbeen. Ook met heel veel souplesse en veel balans. Deze merrie wordt ster met een eerste premie. Gefeliciteerd. Ja, en we hebben weer gekeken naar een hele mooie groep 3-jarige merries. 3 maal een derde premie, 2 maal een tweede premiester en 1 maal een eerste premiester. De eigenaar van harte gefeliciteerd.
Ook deze paarden worden nog een keer kritisch bekeken door de jury. En daarna komen ze met het definitieve oordeel. Ja, de uitslag van de laatste rubriek, driejarige paarden voor opname. 7 paarden gekeurd in deze rubriek en alle 7 terug voor primering. We beginnen met nummer 7. De 7e plek is nummer 119. Merrie die voldoende rasuitstraling heeft, ook voldoende jeugdige opdruk heeft, iets naar voren gebouwd met een iets horizontale hals, wel voldoende lengte in het voorbeen. Correct in de bovenlijn. Merrie is erg hellend in het kruis, ook sabelbenig gesteld in het achterbeen. Beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit met royale hoeven. In stap zien we stap met voldoende ruimte, maar heel weinig buiging in het spronggewricht. Moet ook krachtiger worden in de stap nog. In de draf draaft dit paard wel met voldoende ruimte, maar met een iets hoog ritme. Zou daarbij iets meer te dragen mogen komen, ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 120. Merrie die iets vroegrijp aandoet, iets luxer in de rasuitstraling mag zijn, wel met voldoende lengte in de hals, een correcte schouderligging, ook een correct en gesloten bovenlijn. Het beenwerk moet beslist meer kwaliteit uitstralen en ook met name in het voorbeen. In de stap zien we een stap die erg kort is, ook de kracht mist. Zou het voorbeen ook nog wat ruimer en regelmatiger weg mogen zetten. In draf waardeert deze merrie zich weer heel erg op. Draf met veel souplesse en veel buiging in het achterbeen. Mede vanwege deze goede draf krijgt deze merrie vandaag ook een 3e premie. Nummer 118. Merrie die iets luxer in de rasuitstraling mag zijn, ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel voldoende verticaal in de hals. In de totale bouw iets opwaartser gebouwd mag zijn, ook met iets meer lengte in het voorbeen. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, heeft wel een lang kruis.
Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar met iets kleine hoeven. Is ook iets weekgekoot in het achterbeen achter. De stap is voldoende ruim en voldoende taktmatig, iets toontredend in de bewegingsafloop. En in draf zien we een draf met voldoende buiging en voldoende balans. Kan daarin ook iets schakelen. Ook voor deze merrie een derde premie. Nummer 122, een voldoende jeugdige langgelijnde merrie die in totaalbouw iets opwaartser mag zijn, wel met voldoende lengte in het voorbeen. Veel behang, een correcte schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Is erg hellend in het kruis. Het beenwerk is erg sabelbenig gesteld in het achterbeen, zou ook iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap zien we een stap die qua takt toch iets kwetsbaar is, wel wat ruimte maakt, maar iets krachtiger mag doorstappen. In de draf zien we een draf met een goede buiging in het achterbeen, ook voldoende souplesse en een goede balans. Maar de stap is de beperking voor sterverklaring vandaag. (117), een merrie met een goede rasuitstraling die iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel een merrie met veel front, iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Merrie met voldoende lengte in het voorbein, een correcte schouderligging, iets sterk in de bovenlijn met een wat kort kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is, nog iets meer losgelatenheid mag laten zien, maar wel de goede takt heeft. In draf draaft de merrie met veel houding, ook veel ruimte. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Dan nummer 115, een royale merrie met veel rasuitstraling, een edelhoofd, ook veel behang, veel lengte in de hals, correct in de schouderligging, ook correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Heeft voldoende droog beenwerk met royale hoeven, is daarin ook in het beenwerk verder correct gesteld. De stap is iets kort, maar wel taktmatig. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Ook een ster tweede premie voor deze merrie. Dan op kop in deze rubriek nummer 116. Een merrie met veel rasuitstraling, een edelhoofd, veel behang, heel mooi in het front met een goede schouderligging. Een correcte bovenlijn, ook voldoende lang kruis. Zou misschien in de lenden een iets meer gesloten mogen zijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap laat de merrie voldoende takt zien, maar zou nog iets meer de bovenlijn daarin los mogen laten. In de draf zien we een draf met een goede techniek, goede buiging in het achterbeen, kan niet schakelen, zou nog iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Ja, dit was onze laatste groep driejarigen. Waarvan 4 maal een stamboek met een derde premie en 3 maal ster met een tweede premie. Eigenaardig gefeliciteerd. Dit was de laatste rubriek. Zometeen nog even de ereronde en daarna gaan we ons klaarmaken voor de kampioenskeuringen.
En de procedure is als volgt. We gaan eerst een rondje stappen met beide enters. Zodat de jury nog een keer goed kan bekijken in stap. Daarna gaan ze de baan verlaten en dan komen ze 1 voor 1 de baan binnen. Stappen eerst dan op de jury af. Die zal ze nog een keer overzien. En daarna gaan ze in een draf 1 rondje lopen. En als eerste komt nu naar de jury nummer 89. En 89, dat is Dirre SR. De vader is Johannes en moeders vader is Torben. Fokker-eigenaar Sjoerd Ruiter uit Beets, uit Nijbeets. Ja, en dan gaan we 1 rondje in draf. En dan gaan we vervolgens kijken naar nummer 90, Eke van de Wiegerie. Een oude keer Rommert, Fokker-eigenaar B.E. van de Veer en B. Flapper uit Tienje. Ja, en dan mogen ze weer een stap binnenkomen op catalogus volgorde.
de uitslagen van de kampioenskeuring van de Enters en de Twenters. We hebben 2 Enters terug die zich vanmorgen heel goed gepresenteerd hebben in de individuele presentatie. Daarin een eerste premie hebben ontvangen. Nummer 89, een heel correct gebouwd Enter. Die vlot stapt en een hele lichtvoetige draf laat zien hier in de grote ring. En dan hebben we nummer 90, een hele luxe en jeugdige Enter met heel veel lengte in de hals. Met een correcte stap en ook een lichtvoetige draf. We hebben kampioen gemaakt, nummer 89, vanwege de lichtvoetigheid in de draf. En de reservekampioen is nummer 90. Eigenaren, gefeliciteerd met dit resultaat. Ja, 2 hele mooie kwaliteitsvolle Enters. Op kop geplaatst 89, de SR, de Johannes Kit Torben van Sjoerd Ruiter. En als tweede de reservekampioen Eke van de Vigeri, de Ouwertke Rommert van B.E. van der Veer en B. Flapper. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Ja, en dan de eerste ronde geeft ze een daverend applaus mee. De 2 supermooie Enters. Nummer 89, Dirre SR. De Johannes Kit Torben van Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. En de nummer 90, dat moet er toch heen, de tweede zijn. Eke van de Vigeri, Ouwertke Rommert van der Veer en Flapper uit Tijen. En dan gaan we verder met het kampioenschap van de 3-jarige merries. We hebben meerdere eerste premies. Helaas was er maar 1 van die eerste premies lid van onze fokvereniging. En die gaat dan nu zo binnenkomen, dat is nummer 63.
Nummer 63, Jessie W. van de Herdershoeve. Johannes K. Gerben, fokkereigenaar F&J Herder uit Wijnjewoude. Een mooie royale merrie die zich vanmorgen ook uitstekend liet zien. En we hopen dat hij dat nu nog even laat gebeuren. Ja, en dan mag je hem hier opstellen. En het dek wordt aangeboden door Ekishop SR van Sjoerd Ruiter. Ja, het kampioenschap van de driejarige merries. Vanmorgen heel veel driejarige merries gekeurd. Een goede kwaliteit over de breedte. We hebben heel veel merries kunnen primeren. Ook 3 merries met een eerste premie, waarvan deze terug is in het kampioenschap. En een hele royale merrie met heel veel statuur, een hele goede rasuitstraling, correct in het beenwerk. Met een vlotte stap en een technisch hele goede draf. Dus een waardige kampioen, driejarige merries voor deze vakvereniging. Gefeliciteerd! Ja, zo zien we met kalmte en rust gaat ook dit lukken. Nummer 63, Jessie W. van de Herdershoeve. Johannes K. Gerben, fokkereigenaar F&J Herder Wijnjewoude. Eigenaar van harte gefeliciteerd.
Ja, de foto staat erop. En ik zou zeggen, geef een applaus mee voor een daverende herenronde van deze mooie 3-jarige kampioen, Jerzy W. van de Heddershoeven. En dan gaan we verder met de volgende kampioensrubriek, de rubriek 4 jaar en oudere merries. En dat zijn er iets meer, er zijn er een zestal. Ja, en dan willen we graag een zestal merries deze kant op hebben. De nummers 124, 130, 132, 133, 134 en 135. Ja, en dan mogen jullie binnenkomen op kop nummer 124. Marieke de Westereen, de tiende keer Timon. Dan krijgen we nummer 130. Vera van Stal-Sipma. De oude keer Marcus. 132, Lieve van Dulve. De Julius keer Gjalt. 133, Xenia SB. De Beert keer Jelke. 134, Klaske van de Lage Landen. Alwin keer Onne. En 135, Linde van Stal-Sipma. Dat is Marcus keer Dries. Ook hier weer, we gaan een rondje in stap. Dan gaan we met z'n allen de baan uit en daarna gaat de individuele presentatie. Even opstellen voor de jury. En daarna een rondje in draf.
De eerste nummer 124, Marieke Ude Westereen. De 10e keer Timon, fokkereigenaar AFPW Kamminga uit de Westereen. Dankjewel. Krijgen we nu nummer 130. Vera van Stal Sipma. Ouwertje Marcus, fokkereigenaar Piet Sipma uit Rottum. Dankjewel. Gaan we verder met nummer 132. 132 is Lieve van Dulven. De Julius Kechjalt. Fokker WPA van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Eigenaar Roosema uit Kootstertille.
Dankjewel. En dan krijgen we nu nummer 133. Xenia SB. De Beert keer Jelke. Fokkereigenaar H.E. Busch uit In het Bul. Dankjewel. Als het goed is, komt nu binnen nummer 134. ...134, Klaske van de Lage Landen. De Alwin keer Onne. Eigenaar J.C. van der Lippen uit Linden. Dankjewel. En dan gaan we verder met nummer 135. Nummer 135 is Linde van Stal Sipma. De Marcus Kidries, fokkereigenaar Piet Sipma uit Rottem.
Dankjewel. En dan willen we graag de hele groep weer terug. En ik kan u vast meedelen dat de kampioensdeken wordt uitgereikt namens de firma Applejack. En we gaan ze nog één keer langs laten komen. 124, Marieke Ude Westereen. De tiende Kittimon. Nummer 130, Vera van Stalsipma, de Ouwert Kim Marcus. 132, Lieve van Dulve, de Julius Kirchjalt. 133, Xenia SB, de Beert K. Jelke. 134, Klaske van de Lage Landen, de Alwin Keer Onne. En als laatste 135, Linde van Stalsipma, de Marcus Kedries. Ja, het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. 6 merries terug. Allemaal goede rasvertegenwoordigers, staan goed in het rastype, correct gebouwd. Merries die ook sterk in de bewegingen zijn. De ene iets sterker in de draf, de andere iets ruimer en vlotter stappend. We hebben een unanieme keuze kunnen maken. Reservekampioen is een merrie die heel veel rasuitstraling heeft, heel veel statuur. Iets ruimer kan stappen, maar een hele krachtige draf laat zien. Reservekampioen is nummer 132. En kampioen is een merrie die heel veel ras, een hele luxe merrie. Met een vlotte stap die een draf liet zien met heel veel techniek en opwaarts. Kampioen is nummer 130. Applaus. Nou, mag wel toch? Ja, stel ze maar even op. De kampioen nummer 130. En dat is Vera van Stalsipma, de Ouwert Kim Marcus van Piet Sipma uit Rotterdam. En volgens mij niet minder mooi, maar toch naar de tweede plaats. Nummer 132, Lieve van Dulve. Lieve van Dulve is een Julius Kirchjalt. Eigenaar Roosema uit Koots te Tille. En deze kampioensdeken wordt aangeboden namens de firma Applejack.
Ja, alles is uitgereikt. Ik zou zeggen, Piet, zet het mee in beweging. Kampioen 4 jaar en oudere merries, nummer 130, Vera van Stal-Sipma. De oude keer Duitse, nee, de oude keer Marcus. En de reservekampioen, de nummer 132, Lieve van Dulven. De Julius Keggjald van Rozema uit Kootstertille. Dankjewel. Blijf in de buurt, want ze komen zo weer terug. Ja, de decoraties er even vanaf en dan gaan we ons opmaken voor het algemeen kampioenschap. En daarvoor krijgen we zometeen in de ring de nummers 89, 130 en 132. En 63 uiteraard. En ringmeester Harm van der Meulen, als je ze bij elkaar hebt, dan mag je ze de ring binnenlaten. Op kop de heel mooi gebouwde Entermerrie nummer 89, Dirre SR. De Johannes Kittorben van Sjoerdruiter uit Nijbeets. Gevolgd door de nummer 63, de driejarige Jessie W. van Herdershoeven. De Johannes Gerben, fokkereigenaar FNJ Herder uit Weijenwoude. Gevolgd door nummer 130, dat is Vera van Stal-Sipma. De oude keer Marcus van Piet Sipma uit Rottum. En achteraan loopt voorlopig nog 132. Lieve van Dulven. De Julius Keggjald. Fokker WPA van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Eigenaar Rozema Kootstertille. Ja, en dan gelijk een rondje in draf. Nummer 89, Dirre SR. Johannes Kittorben
Fokkereigenaar Sjoerd Ruiter Nijbeets. Oh, kijk hem eens lopen. Die heeft er nog zin in. Dankjewel. En dan krijgen we nummer 63. Ja, en dan komt hij aan, nummer 63. Jessie W. van de Heddershoeven. Johannes Gerben, fokkereigenaar F&J Hedder Bijenwoude. Dankjewel. En dan komt nu binnen, hij komt echt, nummer 130, Vera van Stalsipma. De Ouwert Kim Marcus, fokkereigenaar Piet Sipma Rottem. Dankjewel. En dan hebben we er nog één te gaan. Nummer 132. Lieve van Dulve. Julius Keergjald. Fokker WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Eigenaar Roosema uit Kootstertille. Ja, en dan mogen ze alle vier weer binnen. Ja, en waar gaat de jury dan voor kiezen? Is dat voor nummer 89, die supermooie enter? Nummer 63, de Johannes Gerben. Nummer 130, de Ouwert Kim Marcus. Of de nummer 132, de Julius Gergeld. Net goed. Ja, dan de uitslag van het algemeen kampioenschap van de fokvereniging het Frieske Grijthinder. We hebben een hele mooie en lange keuringsdag gehad met over de breedte toch een goede kwaliteit paarden. Met heel veel kwaliteit ook in de kampioenskeuring. Met een heel luxe enter wat vlot stapt. Een 3-jarige merrie die in de kampioenskeuring steeds beter begint te stappen. Dan hebben we nummer 130 die een
een goede draf liet zien met veel techniek. En 132 die iedere keer toch een hele sterke draf liet zien. We hebben gemeend om een reservekampioen te maken. Een merrie die in alle kampioensrondes een goede stap liet zien. Die vanmorgen in de individuele presentatie een hele actieve draf liet zien. Goed vanaf het achterbeen. Die nu in de ereronde iets minder was, maar die heel veel kwaliteit heeft. Reservekampioen van deze fokdag is nummer 63. En de kampioen, paard wat heel veel techniek in draf heeft, in een laag tempo heel veel balans laat zien. Kampioen van deze fokdag is nummer 130. Eigenaren gefeliciteerd. Ja, en daar staan ze opgesteld. Kampioen nummer 130. Vera van Stal Sipma, de oude keer Marcus. Fokkereigenaar Piet Sipma. Van harte gefeliciteerd. En op de tweede plaats de reservekampioen nummer 63. Jessie W. van de Herdershoeve. Johannes Gerben. Fokkereigenaar FNJ Herder Wijnjewoude. Ook van harte gefeliciteerd. En de kampioensdekens worden aangeboden door Stal Hens Woude. Ja, de plaatjes zijn gemaakt. En dan wil ik u vragen alle te gaan staan voor het Fries volkslied.
En dan zijn we bijna aan het einde gekomen, waar het niet dat we nog een daverende ereronde te goed hebben. Ja, ik zou zeggen, wie later maar gaan. Nummer 130, kampioen van de Wokdag hier in Siegerswoude. Vera van Stal Sipma. Ouwert Kemarkes, fokkereigenaar Piet Sipma. Ja, Piet kan nog wel 2 rondjes. En dan gaat ook nummer 63. Jessie W. van de Herdershoeve. Johannes Gerben van F&J Herder uit Wenjewoude. Fokkers-eigenaren, allemaal van harte gefeliciteerd. Hartelijk dank dat u aanwezig was op deze uitgestelde Fokdag. Blij dat we hem toch hebben kunnen houden. En we zien u graag terug volgend jaar, maar dan hopelijk op de reguliere manier. Alleen dit jaar kon het niet anders, maar we hebben er samen een mooie Fokdag van gemaakt. Fokvereniging ook van harte gefeliciteerd.